ben vorig jaar erg onder de indruk geraakt van die mijnramp in Chili. U herinnert zich, denk ik, dat nog wel. Daar waren 33 mijnwerkers en de mijnschachten stortten in. En zij hebben daar bijna 70 dagen onder de grond gezeten. 600 meter diep. En de eerste 17 dagen was er geen enkel contact met boven. Toen moeten ze gedacht hebben, ze hebben het boven al opgegeven, wij zijn hier reddeloos verloren. En toen ik dat alles zag en hoorde, ben ik me meer dan ooit bewust geworden hoe reddeloos wij verloren zijn als boven niet ingrijpt. Als ze boven geen voorzieningen treffen, zijn we werkelijk reddeloos verloren. En dat is misschien nog nooit zo sterk op me afgekomen. Hoe afhankelijk we zijn. Hoe het echt van boven moet komen. Dat wisten die mijnwerkers ook. Na 17 dagen was er weer contact. En toen hoorden ze, ja, we gaan iets proberen voor jullie. We gaan kijken of we een gat kunnen boren van boven naar beneden. En dan maken we een kooi en dan laten we de kooi zakken met een hijskraan. En dan kan er iedere keer eentje instappen om naar boven gehaald te worden. Ze waren zo afhankelijk. En ik vond het zo'n schitterend beeld van wat God gedaan heeft. We waren reddeloos verloren. En toen boorde God van bovenuit door de duisternis heen een schacht, een gat naar deze aarde, waar zijn kooi, zijn zoon, zijn reddingsark doorheen kwam en naar beneden zakte. Met de mogelijkheid om in te stappen en naar boven gehesen te worden. Zo mooi. Zo heeft God dat gedaan. Zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn kooi, zijn zoon gegeven heeft. Opdat een ieder die in hem gelooft, niet verloren gaat. Wat een evangelie is dat. En ik heb daar heel veel over nagedacht in die periode. Ik dacht toen in die tijd, stel je nou eens voor dat een van die mijnwerkers die kooi is naar beneden gekomen, een van de mijnwerkers is ingestapt en die wordt naar boven gehesen en die komt daar boven en die ademt de frisse lucht in en die steekt zijn duimen achter zijn revers en die zegt, zo, ik heb mezelf gered. Want als ik niet was ingestapt, was ik niet gered. Een vraag aan u, probeer eens. Heeft hij gelijk? Ik zie iemand nee schudden. Wie hier zegt nee, hij heeft geen gelijk. Steek eens wat vingers op. Dat is ongeveer 20% die dat zegt. Wie zegt, ja, hij heeft gelijk? Ja, jullie, ja, dus laat ik zeggen, dat is 10%, dus 70% durft niet. Maar het is wel goed om het voor jezelf te overdenken, ook die 70%. Ook al reageer je hier niet, maar overdenk dat eens voor jezelf. Heeft die man gelijk als hij zegt, zo, ik heb mezelf gered? Want als ik niet was ingestapt, dan was ik niet gered. En dan zeg ik, ja is waar en nee is waar. En dat is de moeite voor ons. Want we zeggen, als het één waar is, kan het ander niet waar zijn. Nee, het is in dit geval allebei waar. En dat is in het evangelie vaak zo, komt dat zo vaak voor, hè? Ik gebruik wel eens het beeld van twee bomen, die staan 4 meter uit elkaar. En als je de een aanraakt, ben je los van de ander. En als je de ander aanraakt, ben je los van die een, want je kunt die afstand niet overbruggen. Wij kunnen de afstand van het ja en nee bijna niet overbruggen. En daardoor heb je een groep die gaat bij de ene boom staan, die zegt, dit is waar. En de andere groep gaat bij die andere boom staan en zegt, nee, dit is waar. En die twee gaan elkaar betwisten. Hij twee kerken en die maken ruzie. En dan heb je, neem maar uit de kerkgeschiedenis, Armeniërs en Gomarus, remonstranten en, noem het eens, en contra-remonstranten. Dat gaat dan, en dat komt omdat de ene partij de ene boom pakt en de andere partij de andere boom pakt. En ze zich niet realiseren dat in de Bijbel een Bijbelse waarheid vaak
bestaat uit twee componenten. En door die twee componenten is daar de Bijbelse waarheid. Terug naar de mijnwerkers. Heeft hij gelijk? Ja, hij heeft gelijk. Als hij niet was ingestapt, was hij niet gered. En als u niet instapt, wordt u niet gered. Hij heeft ook ongelijk. Want als ze vanaf boven natuurlijk niet dat gat gemaakt hadden en die kooien hadden gemaakt met die hijskraan, dan was er gewoon helemaal niks om in te stappen. Toch? Het komt helemaal van boven. En het wonderlijke is dat diezelfde mijnwerker, als die ingestapt is, bovengekomen is en een paar jaar verder is, tot de ontdekking en tot de erkenning komt, zelfs dat instappen was Gods werk. Want je kunt niks. En toch moet je instappen. Voel je die twee bomen. Hoe moeilijk ze te vatten zijn allebei. Maar het is zo waar. Als hij niet was ingestapt, was hij niet gered. En tegelijkertijd komt in de loop van de tijd erachter, het is helemaal van boven gekomen. En zelfs dat instappen is niet bij mij vandaan gekomen. Het was God. Het was God die zowel het willen als het werken in mij werkt. Nou een andere mijnwerker. Die kooi, er zijn een aantal naar boven gegaan. De kooi komt weer naar beneden. De deuren gaan open en hij is aan de beurt. En hij staat voor de kooi en hij zegt, ja, ik stap er niet in, want ik weet niet of het wel voor mij is. Herkent u dat? Ik weet niet of het wel voor mij is, want als het niet voor mij is, ja, dan kom ik er toch niet. Zoals wij dat in onze tijd zeggen, als ik niet uitverkoren ben, kan ik nooit behouden worden. Dat is een ramp als mensen dat zeggen. Want het feit dat die kooi naar beneden gekomen is en hij aan de beurt is en de deuren openstaan en hij genodigd wordt om in te stappen, is meer dan voldoende om te weten dat hij uitverkoren is. Want je kunt beneden niet weten of je uitverkoren bent. Al dat gepraat met ongelovige mensen over uitverkiezing is uit de boze. Je moet tegen mensen die niet zijn ingestapt simpelweg zeggen, je moet instappen. De kooi, God heeft zijn zoon gezonden en het is aan jou om in te stappen. Later komt hij erachter dat het zelfs dat instappen door God bewerkt was. Maar op dat moment moet hij gehoorzaam zijn. De Heer Jezus komt met de boodschap, bekeert u. Ja, daar is geen woord Spaans bij. Bekeert u, want het koninkrijk de hemel is erbij gekomen. Keer je om, stap in. En nogmaals, als hij is ingestapt en boven komt, dan komt hij tot de ontdekking dat uitverkiezing een geweldig geheimenis is van Gods kant, wat wij niet vatten kunnen, maar waar we ons als gelovigen geweldig in mogen verheugen. Dat is je toch een feest dat God begon in jouw leven? Onder die miljoenen had hij jou in het oog. God begon. Wat niet wegneemt dat jij moet instappen. En je helemaal al die vragen over verkiezing, je hoofd niet mee moet breken. Dat is Gods zaak. Hij weet dat, jij krijgt de opdracht, God heeft alle voorzieningen getroffen in zijn zoon en jij krijgt de opdracht om in te stappen. En later zeg je, Heer, het was u was het die zowel het willen als het werk in me werkt. Ik denk dat ik in de loop van de jaren bijna niks meer over heb van, ja maar Heer, ik heb toch wel. Dat is allemaal weg bijna. Het is God en God alleen. Er zijn zulke prachtige liederen over. Een prachtig lied, zo'n Engels lied, God and God alone. God en God alleen. En als je tot vrijheid wil komen, dan moet je instappen en ontdekken dat het God en God alleen is. Dan ga je leven in zo'n heerlijke vrijheid. Het is God en God alleen. Het is zijn ontferming. Het is zijn genade. Het is zijn voorziening. Het is zijn zoon. Het is zijn roep aan je. Vind je dat niet heerlijk, die twee bomen? Waar de een bij de ene boom gaat staan en de ander beschiet en de ander bij de een andere boom en daar ruzie mee maakt.
Wat is het heerlijk als God verlichting geeft in je geest en je weet het is allebei waar, heren. En ik heb het vanavond begrepen en ik stap in de kooi en ik zal alle eer aan u geven.